Wat is er volgens jou na 15 jaar studie het levende in het boek? Dat wat verteld wil worden. Ja, ik ging er zelf ook over dromen toen ik hiermee begon. En vooral als je de oorspronkelijke tekst hardop probeert te lezen. Het resoneert heel sterk. Dat hoor ik van meer mensen die echt het in hun lijf bijna kunnen voelen. En dat kun je je ook voorstellen als het zo lang verborgen is geweest, maar het is wel aanwezig. Als je in dat soort dingen gelooft, dan gaat het resoneren. En dan heeft het een helend effect. En ik ontdekte deze teksten toen ik zelf eigenlijk nog herstellende was van de allerdiepste crisis. Van een hele diepe crisis, waar ik veel sterker uitkwam dan dat ik erin ging. En het heeft mijn leven wel veel makkelijker gemaakt. Om dingen helderder te kunnen zien. En dat is iets wat veel mensen nu in deze tijd sowieso achterkomen. Dingen die je hele leven geloofd hebt of serieus genomen hebt. Die ineens niet zo blijken te zijn. Het hele gezag van de medische wetenschap gaat erg wankelen. En daarmee komt heel veel ruimte voor nieuwe inzichten waar je meer aan hebt. Dat is al een zelfhelend principe. Dus heel veel dingen gaan vanzelf. Die hoef je niet actief bewust aan te werken of zo. Als het eenmaal begint, dan gaat het door. Dus het leven, ja, de geest van die mensen zit erin. Volgens mij. En als het authentiek is dat sowieso zo. En omdat, kijk, we hebben wat Oud-Fries betreft vooral die Oud-Friese wetten. En wetten zijn heel anders. Dat zijn geen verhalen. En waarom ze het ook raar vonden, was dat het bijna is als spreektaal. En dat waren ze niet gewend. Omdat die wetten ten eerste heel droog zijn, maar ten tweede ook nog opgeschreven door monniken die hadden leren schrijven en lezen in het Latijn. En dan moet je ineens de volkstaal gaan opschrijven. Dat ging niet altijd even goed. Terwijl dit uit een cultuur komt waarbij wel mensen gewend waren om de volkstaal op te schrijven. Dus ja, en ik ben nog steeds soms doe ik nog steeds ontdekkingen na 15 jaar, dus waar ik echt stil van word, of waar ik echt enorme inspiratie door krijg. Maar dat zal voor iedereen anders zijn. Ik heb ook van mensen gehoord, daar slaat het niet zo aan. Ja, dat is verschillend, verschilt per persoon. Geen erfrecht, waarom al de Gizel Redbad? Ja, dat was dus later en wordt ook beschreven in dit boek, dat in de eindfase, dus toen die vloot uit Noordwest-India teruggekomen was, toen was er heel veel dreiging van oorlog, was er ook steeds meer oorlog. In de laatste hoofdstukken van het boek is er steeds meer sprake van oorlog en is er ook inmiddels een erfbare macht ontstaan. Dus die overgang van, het is niet echt matriarchaat, maar van het oude principe naar dat nieuwere, dat komt er al in aan bod. Ja. En in de Friese kronieken is wel sprake van Friso en de zijne, maar niet van daarvoor. En dat suggereert dat die mensen van Friso op een gegeven moment die oudere cultuur al hebben willen verzwijgen. Omdat die ook al heel anders was. En er is ook een strijd tussen die twee afdelingen, wordt beschreven in het boek. Wat zijn de mogelijkheden voor de politiek om een positieve bijdrage te kunnen leveren aan dit verhaal? Nanne Veenstra. Wat heel goed zou kunnen is dat er toch wel een heel directe vraag komt aan Tresor of aan Friese Academie, denk ik. Want daar zitten dan de echte specialisten die goed betaald worden ook hiervoor. Om dan eens goed uit te leggen met de kennis van nu waarom het niet authentiek kan zijn. Laat ze het maar eens proberen. En misschien zeggen ze wel van we weten het niet meer zo zeker. En als ze dat eenmaal toegeven, dan begint het feest. Want dan gaan niet alleen in Nederland heel veel onderzoekers ermee aan de slag, maar ook in het buitenland. En ik denk dat het is oorverdovend stil. Al jaren.
En als het dan echt zo overduidelijk was, waarom dan niet een kort essay van hier en hier en hierom, klaar. Ik denk dat ze het niet durven. Of het is echt een groot taboe gewoon en ze doen allemaal alsof het niet bestaat. Ik hoor het niet, ik zie het niet en zo. Ja, nou ja, dat gewoon heel, vraag het maar. En daarmee hoef je nog niet aan te geven, wij geloven dat het authentiek is, maar we willen het nu wel eens weten. Er is dat proefschrift geweest van Kofi Jensma, die geen taalkundige was. Dat was een doctorandus geschiedenis toen hij dat deed. En sindsdien wordt net gedaan op de Friese televisie van, het is allemaal duidelijk, overduidelijk en zo. Het is helemaal niet waar. Ik heb al genoeg argumenten gezegd, ook in mijn interviews. En ik wil daar wel aan meehelpen ook hoor, om zoiets op te stellen. Ja, goede vraag. Kan heel leuk worden. En dan zou ik nog een stukje voorlezen. Hè? Ja. We hebben nog tijd. Heb je zelf de vraag nog niet gesteld dan? Nou ja, op mijn weblog niet direct expliciet aan één persoon of zo. Maar nee, maar ja, wie ben ik dan, hè? Als de politiek het zou doen? En De politiek wil het niet weten. ik heb dus wel wat e-mails gehad met Kofi Jensma. Ja, waarom niet? Ik vind het veel te leuk wat ik doe en ik heb genoeg te doen. En ik geniet al, ik heb al de voorpret van dat moment komt nog wel. En dan wilde ik eerst dat boek gepubliceerd hebben en ik ben nu die wiki aan het bouwen, dus ik ben de zaak eigenlijk steeds steviger aan het maken. En de tijd is ook steeds rijper voor zo'n vraag, want je kunt ook dan verwijzen, nou, dat is er, die argumenten zijn er. Willen jullie daar eens wat over zeggen? Met het subsidiegeld en al die stichtingen die daaraan mee betalen. Gaat er nog geld heen, dus dat moet wel mogelijk zijn. Ik denk het wel. Dus nee, ja, ik ben goed in bepaalde dingen, maar in zoiets, als ik word aangevallen of zo, dan kan ik me heel goed verdedigen. Maar dat initiatief, ja, ik heb er nog niet de inspiratie voor gehad om dat op die manier aan te pakken. Nee, ik hoop dat iemand anders het doet. Ja, dus nog even hoe dus het heersende idee is over de voorchristelijke voorouders. Dat was dus in die serie Het Verhaal van Nederland op de publieke televisie, waar ik normaal niet naar kijk, maar ik wilde het toch wel even zien. Er was dus één scène waarbij ze strootjes laten trekken en dan de twee jongste kinderen trekken dan het kortste strootje. En die worden dan aan palen vastgebonden op het wad om te verdrinken. Als een offer aan de goden. Dat is dus eigenlijk het bestaande idee van onze voorchristelijke voorouders. Nou, een hele indringende scène, echt gruwelijk. Ook voor schoolkinderen die dat zien, die denken gelijk van, oh ja, en dan aan het eind van de serie kwam Willy Brod met die twee kinderen toch, ja, of ze waren weer tot leven gewekt. Maar dankzij de kerk hoefden ze geen kinderoffers meer te doen. Ja. Ja, dit plaatje kennen veel mensen natuurlijk ook wel. Dit zijn dan die Friese schatten, oud-Friese schatten die dan gevonden zijn. Oh, nou. Zo verfijnd, zo prachtig. Dat zouden we nu volgens mij niet eens meer kunnen zo. En dat wordt in Engeland gevonden en in andere delen van Europa. Ja, dat zou dan uit diezelfde tijd komen van die kinderoffers. Ja. Ik geloof er niks van. Dit was dan 10 jaar geleden Schellenkoud. Nou ja, ik ga hier even overheen. Dit stond toen wel in de krant, hè? Oorlogsmisdaden nu bewezen. Nou ja. Ja, in een oud-Saksische kroniek staat ook over het leger van Alexander de Grote, dat de Friezen daar, of de Saksen dan, daaruit zouden komen. Hele oude kroniek, ook uit de 15e eeuw, hoor je nooit wat over. En dat bevestigt eigenlijk wat ook in Oerlinda staat. Etymologie, ja, dat is een prachtig voorbeeld van dopen zou van het Gotische daupjan komen, wat dan verder niet wordt uitgelegd. Terwijl dobbe, dobba, bidobba, dat betekent graven. Volgens mij nog steeds in het Fries, dobje. En een tobbe,
Ja, dat is ook, doe je ook water in. Net als in een kuil met water waar de koeien uit drinken. Dus dat je daar dopen van maakt, dat is natuurlijk, ligt ook voor de hand. Maar de etymologen zien dat niet. Dat soort dingen. Nog een mooi voorbeeld. Textiel. Dit is een woord theja. Bern to teiande. Mit twam hornen om teian. Bern to teiande. Dat betekende, teian was trekken. Maar ook touwen. Tuigen. In het Spaans betekent tejer, of tecer in het Portugees, betekent weven. Dus het heeft alles met textiel te maken. Hartdingen. Wat zeg je? Afdingen, hartdingen. Dingen. Tinje. Ja, afdingen. Ook, maar ja, erziehen in het Duits, want dit is dan Bern te tijande. Dit was het woord voor kinderen verwekken of opvoeden. Weven, kinderen weven, dat was de beeldspraak, denk ik, die ze hadden. Maar dat textiel daar vanaf komt is logisch. Techniek ook, het woord techniek. En zelfs het woord tekst, zou via textiel daar vanaf kunnen komen. Omdat als je een belangrijke, waardevolle tekst had, wat doen vrouwen? Nog steeds, maken een mooi wandkleed of een borduur, een merklap. Zoveel jaar getrouwd of zo. Of alle letters er mooi op. Dus die wet van Freya's tekst, dat zal zeker ook een wandkleed zijn geweest. En misschien is zo de link tussen tekst en textiel. Nou ja, het is in ieder geval leuk om over na te denken. Maar dat staat dus niet in Oud-Friese woordenboeken. En wel hierin. Nou ja, ik zet hem nu uit. Zo zijn er zoveel leuke voorbeelden nog te geven. Maar nou, we hebben nog even tijd. Is er nog een prangende vraag of zal ik aan het voorlezen gaan? Is er een prangende vraag? Nou, niet prangend, maar Goeie. zijn we nou toch? Ik wil het wel horen. Nou ja, ik dacht, heb ik ook enig idee wat die opleiding, hoe die opleiding eruit had gezien van die burgermaat en die burgermoeders. Dat is een heel mooi hoofdstuk waar het helemaal redelijk in detail, ja. Apolloniasburg. Kun je daar wat over vertellen? Het hoofdstuk even samenvatten. Wat voor kennis ze hadden of wat voor Nou, ten eerste, vaardigheden. ja, er waren echt maagden die wat ouder waren, die ook het volk dingen gingen leren, lessen gaven en ook ziekenverpleging en zo deden. De burchtvrouw, burchtmoeder, die was dan verantwoordelijk voor zijn heel gebied. Die kon adviezen geven, er waren ook wetten voor. Die konden trouwens heel zwaar gestraft worden als ze bewust slecht advies gaven. Dus het was niet zo dat ze echt absolute macht hadden of zo. Dan was er van die verschillende burchten, werd dan één op de hoofdburcht in Texland, dat was echt de volksmoeder. Dus er was een soort hiërarchie. Op die burcht had je niet alleen de maagden die onder andere ook bij het vuur bleven waken, dag en nacht in groepen. Dan moet je ook voorstellen dat je in een kring om zo'n lamp heen zat. Dat was waarschijnlijk een olielamp. En je kijkt in zo'n vlam en je deelt kennis en verhalen en zo. Dat heeft ook wel iets heel moois. Nou ja, als je graag bij een vuur zit en nadenkt, dan weet je dat ook. Dat was één element. En dan waren er ook nog jongere meisjes die daar al kwamen om dingen te leren. En die werden echt ook voorbereid voor het moederschap. Omdat het zo belangrijk was, dus ze mochten op zo'n burcht van alles leren. En sommige maagden werden dus echt burchtmaagd. En het kon best zijn dat je daarna alsnog trouwde en kinderen kreeg. Maar ze leerden van alles over kruiden, over helen, liederen, maar ook oude verhalen, wetten, recht. Allerlei voorbeelden van anekdotes. Er is één heel mooi verhaal van een man die op een gegeven moment vraagt om advies, want zijn huis is door de vloed weggeveegd of zo. En dan vraagt die burchtvrouw van, heb je dan niet hulp gekregen van de mededorpsbewoners?
Nee, hij wil wel alles zelf doen, want ja, als je geholpen wordt, dan moet je die mensen ook weer helpen en zo. Het was een hele eenzame man, die dus alleen met zichzelf bezig was. En de wijze les daarvan was dus eigenlijk van, nou, hè, als je je naasten helpt, dan helpen ze jou ook. En zo. En, nou ja, maar dat wordt er heel mooi in beschreven hoe ze dat dan vertelt aan hem. Dan neemt ze als voorbeeld Freya, die ook in het begin alles zelf moest ontdekken. En hoe ze dan later die kennis doorgaf aan haar kinderen. En hoe dan dat hele volk is ontstaan van die mensen die zichzelf ook als één familie zagen. Ze noemden zichzelf ook Freya's Bern of Freya's volk. Ja, en als je jezelf als één familie ziet, de gelovigen zeggen dat ook nog vaak broeders en zusters. Dat is dan nog overgebleven. Maar in deze tijd van individualisering is dat dus één ding. Dat je jezelf gaat zien als volk. En dat is natuurlijk voor een deel ook al taboe gemaakt. Je mag eigenlijk niet trots zijn op je bloed en op je land. En bloed en bodem, ja, dat is zo beladen geworden. Terwijl het heel vanzelfsprekend is eigenlijk dat je zuinig bent op je familie en op je land. En dat je naaste familie meer dichtbij is dan mensen aan de andere kant van de wereld. Dat is ook logisch, eigenlijk. Hè? Heb uw naaste lief, volgens veel christenen betekent dat heb de hele wereld lief, net zo lief. Maak geen onderscheid erin, maar dat is natuurlijk eigenlijk niet natuurlijk, niet logisch. Die burchtmoeder, maagden, hè, ja. Dat hoofdstuk zou ik je aanraden om dat eens te lezen. En dat zou al een hele film kunnen zijn, hoe dat leven op zo'n burcht was. Ja, misschien, iemand vroeg het ook, waarom vertel je niet meer over de inhoud? Misschien is het ook wel omdat het heel persoonlijk is. En omdat ik mezelf dan ook kwetsbaar opstel. En voor zo'n eerste keer, voor zo'n grote groep. En ik heb heel lang al, nadat ik gestopt ben met werken, toch wel een beetje als een reizende kluizenaar geleefd. En nu, doordat ik vader ben en in een dorp in Drenthe woon, eindelijk weer wat wortels groeien, begin ik weer wat socialer te worden. En dit is dan ook echt een experiment, maar om dan de meest gevoelige dingen die mij het meest dierbaar zijn, op zo'n manier te delen, dat vond ik voor deze keer misschien nog wel wat eng. Maar er zit heel veel in en ik denk dat ik dat in dat interview met Niels Lunzing en Merlijn van Dobben ook al wel wat doe, wat op internet staat sinds kort, ook met ondertitels. Dat zal ik in de toekomst ook wel steeds makkelijker kunnen hoor. Misschien dat ik ook wel video's ga opnemen, waarbij ik meer van dat soort dingen deel. En daardoor er ook wat meer aan wen. Misschien is dat toch wel heel bijzonder. Je ontwaakt, je deelt nu iets met ons. Ja. Je wil nog niet helemaal de diepte in. Mm-hmm. Maar ergens zit in de betekenis van het Friese volk en het DNA zit ook een groot bewustzijn. En ik heb de indruk dat juist alles wat je hebt besproken, dat klein gehouden moest worden of uit de geschiedenis weggehaald. En nou worden we wakker en die DNA, dat gaat resoneren. Mm. Zoals je straks misschien ook in de taal, als je dat spreekt, met ons zou kunnen resoneren. Ja. En ik heb uit andere bronnen ook begrepen dat de Friese bijvoorbeeld, en nergens om verder, maar dat die alert moeten zijn omdat ze ook Nederland bij de les moeten houden. Om bepaalde redenen, omdat we zo'n geschiedenis hebben en omdat dat in ons DNA zit en omdat we ons niet laten kleineren. Ja. En dat betekent dat er dus veel bewustzijn in het DNA van het Friese volk zit. En dat bewustzijn is ook een stukje van de kwetsbaarheid waar je niet over wil spreken. Nou, ik kan een tipje van de sluier nog wel even oplichten, want toen, een paar jaar voordat ik deze teksten ontdekte, toen ik een hele bewustzijnsverandering had zelf, en op andere lagen van bewustzijn ging verkennen, toen kreeg ik een visioen dat had met vrijheid te maken. Dat ik daar een boek over zou schrijven. En ik dacht toen nog dat het fictie was. Maar er kwam zo extreem veel energie vrij, dat ik daar ook niet zo goed altijd mee om kon gaan. En dat is toen ook wel heel erg zwaar gestraft. En de kop ingedrukt. Doordat het vanuit de artsen in mijn familie en in mijn vriendenkring heel erg als een vorm van geestesziekte werd gezien. En het moest bestreden worden, zelfs met dwangmiddelen.
tegen mijn zin. Zo. Dus gedwongen medicatie en eenzame opsluiting heb ik allemaal meegemaakt. Ja. En een paar jaar later, na een helingsproces in een antroposofische zorgboerderij. Ik heb het al verteld in het interview, daarom is het niet meer, dat is geen geheim. Nadat ik daar goed hersteld was, helemaal, weer en eindelijk uit Amsterdam weg. Nee, toen ik het boek ontdekte, woonde ik nog in Amsterdam. Daarna ben ik snel weggegaan. Toen viel alles in elkaar. Alle puzzelstukjes van oké. En toen begreep ik het ook en toen had ik ook veel meer geduld om dat te gaan uitwerken. Maar dat... ik begreep in ieder geval wel veel meer van mijn eerdere leven daarvoor ook al. En heel veel toevalligheden, extreme toevalligheden, die daarbij een rol speelden. En wie dat niet gelooft, kan dat makkelijk gewoon negeren hoor. Want kijk, je kunt natuurlijk ook dingen zoeken en daarin bevestiging vinden. Maar dat was bij mij zo overweldigend. Maar dankzij die eerdere ervaringen kom ik ook niet in de verleiding om me over te geven aan grootheidswaan of zoiets. Of te denken, wat geweldig dat ik dit nu doe en zo. En, dat heb ik vanavond niet gemerkt. Nee. Nou, er waren nog een paar getuigen. En als jij je niet uitspreekt en wij niet van jou leren in de context van wat je allemaal hebt geleerd, dan kunnen we niet samen een energie vormen die een andere golf. Eén ding over wat je net zei, hè, over de rol van de Friezen. En dat wil ik toch wel even aantippen. Want de Friese taal is prachtig. Maar wat ik al eerder heb gezegd, ook in Warns, is dat de spelling van het Fries, zoals het bij Aapvoek ook geleerd wordt, dat wijkt erg af van het Oud-Fries. En het is meer eigenlijk een instructies voor hoe je het moet uitspreken, dan dat je er nog de oorspronkelijke betekenis in terugvindt. En dat vind je vaak meer terug in het Oud-Fries. Dan begrijp je woorden beter, taal. En dan maak je ook veel meer een link met andere talen die er vanaf stammen. En dan maak je veel meer een link met Nederlands, Duits, Engels, Scandinavische talen. En als de Friezen, je mag best de taal houden zoals het nu is, die uitlegt hoe je het moet uitspreken, maar het Oud-Fries, en vooral uit dit Oud-Fries, is zo zuiver, en ze zeggen in het boek ook, je kan in die taal niet liegen, zonder rood te worden van schaamte. Ik denk dat dat waar is, en dat is een hele sterke kwaliteit van deze taal. En dat is misschien een beetje een oproep aan de Friezen, waarbij dit resoneert, van ga ook eens kijken naar die spelling, en ga kijken of je voor jezelf de taal wat meer kan zuiveren. En ik probeer het zelf ook te doen met Nederlands. Soms woorden te kiezen. Een voorbeeld wat ik eerder noemde is eerbied in plaats van respect. Omdat eerbied, dat betekent echt iets. Dat kan je voelen. Je biedt iemand eer aan. Dat is één voorbeeld, maar zo zijn er dus heel veel. Dus met die taal is alleen al een geweldig middel om je te verbinden. Want ik vermoed dus eigenlijk ik noem het dan subsidiefries. Een beetje gekscherend. Maar het zou best nog zo kunnen zijn dat door de subsidiegevers de Friezen daarmee, net als de Vlamingen, eigenlijk afgescheiden worden van de rest van het volk. Een beetje op een eiland gaan leven. En kijk, het is heel mooi als je je Fries voelt echt, maar je bent niet alleen Fries. Ik ben ook niet alleen West-Fries. En nu al lang niet meer, omdat ik er niet meer woon. Ik blijf het wel. Maar ik heb ook andere identiteiten. En je hebt de identiteit van het dorp waar je geboren bent misschien, en van je familie. En de Friezen zijn ook Nederlander en Europeaan. En wereldburger ook. Allemaal verschillende niveaus. Maar het Fries is inderdaad iets heel bijzonders, omdat er nog heel veel historie en identiteit in zit. En het landschap alleen al natuurlijk, en de historie. Die veel rijker wordt als je de kronieken en dit er ook bij betrekt. Ja, en het bloed gewoon voelen. We gaan het voelen. Je gaat het voorlezen, hè? Ik ga nu een stukje voor. Ja, ik kan uit mijn hoofd ook een stuk doen. Dat is het. Ja, ik doe toch zonder die.
Het is ook mooi om de letters zelf te lezen. Misschien doe ik wel eens een heel ander stukje dan dat ik normaal doe. Adela.